Goedemiddag en welkom bij Joert. Ziekenhuizen de Sielsberg in Dokkum en Nijsmellingen in Drachten zullen geerwerkje. Ter de redding van de Sielsberg en ook in de tientallenbaan verlen. Met name de Sielsberg zal profiteren van deze geerwerking. Zo zullen er 2 nieuwe operatiekamers gebouwd worden en boven dat zal de afdeling cardiologie weer open. Ik denk dat je, als ik gelijk naar de conclusie mag, moet stellen dat als we deze fusie niet zouden hebben kunnen inzetten, dat wij het eind van het jaar niet zouden halen op eigen benen. Tientallen arbeidsplakken zullen verdwijnen. Het doel is om zo volle mogelijk personeel bij andere ziekenhuizen om het werk te krijgen. Bonne Bergsma uit Burgum die viel hem bij de poortnaam door de Gambiaan Samuel Charlie. De man wie in december uit van huis bij Bergsma voor een kwarte vakantie, maar verdoenspoorlijk is. Bergsma is krek waarom van een reis naar Gambia en zocht Derek de familie van de vermiste man op, maar die houden de kaken stief op mekaar. Het eerste wat mij raakt is dat we denken dat we hem vertrouwen kunnen dat we besodemieteren binnen. En dat raakt het meest, omdat we de hoofdzakelijk naar Gambia gaan. Ik heb mooi waar en ik wil op vakantie, maar toch om de mensen te helpen. De burgemeester denkt nou toch dan dat Charlie mooi opzetzin uitnooid is om illegaal te werken in Europa. Het is stopdrukte bij de Belastingdienst in Ljouwert, want voor 1 april, je weet het, maakt Elsen zijn belastingaangifte invult ha. U heeft een aangiftebrief gehad, begrijp ik. Nu wilt u weten wat u dan moet doen. Zo worden alleen nog in maart al honderdduizenden telefoontjes beantwoorden. Zo'n 250 mensen binnen in Ljouwert in Spier om alle vragen aan te handelen. De meesten binnen simpel te beantwoorden. Op dit moment tijdens de aangiftecampagne is het heel veel invulvragen van wat wordt er bedoeld met die vraag en welke rubriek moet ik nemen op mijn loonstrook, wat wordt er bedoeld. En het is ook veel mensen die toch nog wat uitstel willen voor het indienen van de aangifte of die problemen hebben met het digitale proces, met het invullen daarvan. Softwareontwikkelaar Sius van de Gediek had een opdracht gekregen van een Amerikaanse politieorganisatie. Sius maakt en verkeert onder andere computerprogramma's om bennenporno op internet op te sporen. Door de opdracht kunnen er 20 medewerkers extra aan het werk. Want nota heeft Sius vooral klanten in Noord-Europese landen. De stichting Lokaal Ideaal uit Makkingeer is winnaar van de Zilveren Skriers 2011. De stichting zet hem in voor een dwarseme vraag. Zo hebben ze een eigen dwarpstuin opzet. De Zilveren Skriers gaat alle jaren naar het beste initiatief op het gebied van natuur- en landschapsbeheer. Het fietser Leo Westra van de Tienje had de 5e etappe in de rittenkoers Parijs-Nice woen. Westra sprong in de laatste kilometers van de slotklim bij de concurrentenwei. Met een vastsprong van 6 seconden kwam er als laatste door de streek op La Croix-Neuve. Alessandro Valverde was tweede, leader Bradley Wiggins derde. In het algemeen klassement zit Leo Westra nu tweede, 6 stellen achter Wiggins. Voor het WK Keertsen in augustus in Friendship is nog een tekwart van €64.000. Het is heel dreig om sponsoren te vinden, maar de organisatie jouwt het nog net op. Nou is het nog leeg in en om sporthal de Trei in Friendship, maar in augustus worden duizenden mensen verwachten. En 16 internationale teams, onder andere uit Zuid-Amerika. Omdat de keertsport in die landen net een soort yield heeft, worden verblooskosten door de organisatie hier betellen. Dat is wel heel toevallig, maar het is ongeveer wel het gat wat er is. Dus ja, we willen die mensen hier gewoon hebben. En dat betekent dat wij nog een substantieel bedrag binnenhalen. De organisatie zal de komende tijd praten met mogelijke sponsoren, want elke bijdrage is welkom. En ons moeten de Zuid-Amerikaanse teams misschien wel thuisblouwen. Het is 400 jaar verlien dat Saskia Uilenburg, vrouw van schilder Rembrandt van Rijn, binnenwaar in Ljouwert. En er wordt dit hier een soort omtinken. Onder andere met een uitstalling in het historisch centrum Ljouwert. We gaan in die tentoonstelling terug naar de sporen van Saskia in de archieven. Het HCL bewaart sowieso een aantal familiestukken van de familie Uilenburg. Ook de doopakte van Saskia, toen ze is gedoopt in de Grote Kerk in Leeuwarden, bewaren wij. En daarnaast, en daar zijn we als HCL wel heel erg blij mee, kunnen we ook een aantal originele schetsen en tekeningen van Rembrandt laten zien. Zij is van hem onbekend maken op het Saskia-ontbijt in de Oude Kerk in Amsterdam. Elke keer op deze dag valt de zinnen daar precies op het graf van Saskia Uilenburg. En er wordt bij stilstaan maar een moaasbrachtje dus, muziek en sprekers. En dan nog het waar. Jong klert het op, zakken de temperatuur naar zo'n 2 of 3 graden. Vannacht een berinteloft, valt er wat rein. Morgen wordt ik een misberoene dag, maar uit een trog rein. Dus je hebt dan een matige, ontkreftige zuidwestenwind en het wordt een graad als 10.
En dit wie het Frieske Nijs voor nou. Dadelijk is je naar Heer, Check en Regionet. En om 6 uur in de weer een Nijjoord.